In het Paradies treffen we de kinderen van basisschool Aan de Roer aan bij een beroemde 55-plusser, Frans Curwer. Toch moet zelfs de bekendste voetbaltrainer van Limburg zich wel nog even voorstellen aan de kinderen. Wat heb ik verteld? Wij ben. Die kinderen kennen mij natuurlijk niet meer. Voor die kinderen ben ik van voor de oorlog. Wat ik gedaan heb om bepaalde dingen te bereiken. Dus wat drinken aangaat, nicotine aangaat, voeding aangaat, belangrijk. Want daar zijn die kengen voor hier, want de ouders die een pannenkoek aanbieden. Dus ik heb hen ook verteld wie het belangrijk voor hun is. Die wil winnen, die zal winnen. Maar daar zal er heel veel voor moeten doen. Ja, en er zijn sommige zwakkelingen, als er iets misgaat, dan begon ze met de schouders naar beneden. En dan is het al van, weg ermee. Maar er zitten er ook denken van, ik wil dat halen, ik moet dat halen. En dan zal het ook, want wij wil, die kan winnen. De kinderen zijn afkomstig van basisschool Aan de Roer Oetermen. Een heel ander publiek dus dan ze zouden verwachten in het Paradies. Dat immers al sinds vele jaren de ontmoetingsplek is voor de mensen die een gezegende leeftijd hebben bereikt. Nou, hier is elke dag heel veel te doen voor senioren van Roermond, maar ook uit de regio. En iedereen is hier welkom, omdat wij een open huis zijn voor senioren. Kleinkinderen komen mee, soms zoons of dochters komen mee, vinden het hier heel gezellig. En wij proberen het ook om heel gezellig te maken hier. En vanmorgen is pannenkoeken bakken. We hebben samen met basisschool Aan de Roer uit Roermond hebben we het initiatief dit jaar weer opgepakt, wat we vorig jaar hebben gestart. En dat is Nationale Pannenkoekendag in Nederland. De kinderen doen dan zelf pannenkoeken bakken, sommigen met hun moeder, voor senioren om hen wat te brengen. En dat komen ze vandaag doen. En dan drinken ze daarna een glaasje limonade. Ze krijgen wat les. Hoe gaat dat met het biljarten allemaal? Andere kinderen gaan even mee dammen en schaken. Dus op deze manier proberen we jong en ouder, ik zeg niet oud hè, jong en ouder, bij elkaar te brengen en te laten zien wat ze van elkaar kunnen leren. Het is belangrijk gewoon dat jong en oud samen met elkaar iets met elkaar ondernemen. Wat hebben jullie allemaal gedaan? Ik heb tot nu toe eigenlijk nog heel weinig gedaan. Ik heb tot nu toe daarachter wat gebiljart, zeg maar. Oké, dan heb je toch wat geleerd vanmorgen. Ja. En jullie, pannenkoeken rondgebracht? Nee, ja. Poedersuiker. Nou ja, pannenkoeken. En pannenkoeken. Jij ook pannenkoeken? Ja. Heb je zelf gebakken? Ja, met mijn oma. Vond je het leuk om te doen? Jawel. Ik heb pizza, dus... Veel succes. Ja, dankjewel. Zeg, hebben ze gesmaakte pannenkoek? Boetegewin lekker. Boetegewin. Zo ken ik het niet, maar ik ken niks wat dat betreft. Ja, dan moest je een keer in mijn kookprogramma komen. Nou, is goed. Die hoeft nog niet de tijd. Is goed, tot over. Allemies, smaakten ze? Geweldig. Die heb ik gesmaakt, hè? Nooit niet meer. Meer kennen niet. Franse erwtenschillen, dat is het begin van het koken. Ja, dat is het. Als je in de nodig hebt, deze meneer. Ik denk dat ik u alle twee was een keer laat komen, want zo, dan werd het pas goed. En Pannenkoekdag in het Paradies werden afgesloten met enkele verrassingsoptredens van de kinderen. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up, don't wake me, don't wake me up. Don't wake me honey, lay off them shoes and don't you step on my blue suede shoes.